Mensen met klachten kunnen haar van Joert al testen lid op het coronavirus in Kolm. Deze locatie is de 4e testrit van Friesland en de eerste in Noord-Eerst-Friesland. De GGD had het pand van het Oude Lauwerscollege in Kolm inrichten als testritten. We hebben gekeken waar eigenlijk de meeste behoefte was aan nog een extra testlocatie. En dan kwamen we uit in Noordoost. Nou, we hebben wat rondgekeken waar ook een geschikte locatie was. En deze locatie is uitermate geschikt, de ruimte binnen, maar ook de manier waarop je hier naartoe kunt rijden. Dus ook de hele logistiek eromheen is belangrijk. Belangrijk voor de mensen die komen dat het veilig is. Belangrijk dat het ook in de omgeving veilig kan blijven. En Kolm was eigenlijk de beste plek. Voor inwoners van Noord-Est-Friesland is een locatie in de regio een uitkomst. Al wieren de testmomenten Joert nog net helemaal volboekt, verwacht het de GGD dat de komende tijd het al tests vlug oprennen zal. Nou kijk, op dit moment hebben we capaciteit genoeg en kunnen mensen terecht. Maar als je kijkt naar de prognoses, verwachten wij zo in de loop van november en december nog veel meer mensen die getest moeten worden. En dan heb je dat al nodig, want achteraf zoiets neerzetten is natuurlijk niet de bedoeling. Het moet er al staan voordat het nodig is. Corona snelteststritten zal in kwarten landelijk uitrollen worden. De verwachting is dat Friesland daarin net oerslijn wordt. Ja, wij verwachten ook dat er gewoon een snelteststraat hier in Friesland komt. En of dat dan ook op alle locaties een combinatie wordt, is nog onduidelijk op dit moment. Maar er wordt landelijk hard aan gewerkt, maar ook in Friesland zal dat komen. De Noert bij de GGD leidt op het start vooral bij mensen die het haar net onder quarantainemaatregels houden. En wij zeggen mensen die bij ons komen, die moeten even wachten tot ze de uitslag hebben. Dan kunnen ze gewoon weer aan het werk. De sneltest gaat heel snel. Maar we hebben toch ook al signalen gekregen dat mensen naar de sneltest gaan terwijl ze eigenlijk in een quarantaine zitten. Omdat iemand in de omgeving positief is. De sneltest zegt, u heeft geen corona. En wat gebeurt er dan? Dan gaan ze weer aan het werk. Soms ook een beetje onder druk. Komt ook wel eens voor van werkgevers. Maar in feite is dat niet verstandig, want die quarantaine is er gewoon om te zorgen dat je niet aan het werk gaat om niet te kunnen verspreiden. Want je kunt vandaag negatief testen, maar morgen positief. Dus ons advies is, ben je in quarantaine? Blijf in quarantaine.